Eerst en vooral een zwarte broek was je ofwel alleen, ofwel samen met andere zeer donkere kleuren, maar nooit samen met andere lichte kleuren. Het zwart geeft af op die andere broeken in lichte kleuren of op die andere kledingstukken in lichte kleuren. En dat is helemaal geen goed idee. Was die broek ook niet meer dan nodig? En natuurlijk, in de handel is er een speciaal wasmiddel voor donkere kleuren. Hè? En maximum 5 broeken in de wasmachine, meer dan genoeg. De broek eerst binnenstebuiten draaien. En dat helpt, want zo is er minder wrijving aan de buitenzijde in je wasmachine. En minder wrijving betekent dat de kleur beter behouden blijft. En natuurlijk eerst die zakken leegmaken. Een eenvoudig wit papier zakdoekje dat blijft in die zakken zitten. Dat is heel veel ellende om dat achteraf weer allemaal te verwijderen. Je krijgt allemaal pluisjes over je broek. Dus let erop dat die zakken leeg zijn. Ook een vergeten muntstuk in je broeken kan ervoor zorgen dat de filters van je wasmachine verstopt geraken. En dan natuurlijk de rits en de knopen moeten dicht. Dit zorgt ervoor dat die rits veel langer meegaat. Een nieuwe broek kan je altijd een nachtje laten weken in water en doe er maar een goede scheut azijn in. Het fixeert de kleur. En het toevoegen van azijn aan de was en vooral aan gekleurde was mag je ook achteraf blijvend herhalen. Koud wassen of maximum 30 graden. En natuurlijk een zwarte broek liefst niet in de droogkast. Hoe minder wrijving, hoe beter. Dat allemaal voor het behoud van de kleuren. En heb je twijfels, dan is er natuurlijk het onderhoudsetiket. Ophangen aan de tailleband. Waarom niet aan de pijpen? Omdat natuurlijk het gedeelte van de broek aan de tailleband weegt het zwaarste. Hang je die op aan de pijpen, dan gaan die pijpen langer worden. En dan is ineens jouw broek te lang. Dat kan niet, hè? En dan natuurlijk zeker niet in direct zonlicht laten drogen, hè? Want dan vergaat de kleur, die zwarte kleur gaat veel minder intens worden. Van donderdag tot en met zaterdag. Gemakkelijk te bereiken in Zandhoven. Altijd welkom.